America with my wife, so it was enjoyable to visit my brother. Voilà, hij is naar Amerika geweest met de vrouw en zo erbij. En eigenlijk was de bedoeling om zijn broer daar te gaan bezoeken. Darren, how is your rehabilitation for the moment? It's very good. I'm almost 100%, so I think another 1 or 2 more percent and then I will have no more problems. But I have full mobility and I can play a normal game. Dus hij zit, ze hebben het allemaal gehoord. Hè. Hij zit ongeveer op 98-99% van zijn mogelijkheden, maar is dus klaar om er meteen in te vliegen. En dan gaan we ook een keer vragen hoeveel keer hij zijn netten schoon gaat houden dit seizoen. Want dat kan ook natuurlijk belangrijk zijn. So Darren, how many times do you think you will have a clean sheet this year? I told you already, I hope 30 times, but it's different. So... it will also depend on the defenders, but hopefully, I don't know, 15. Dus hij zou natuurlijk willen 30 keren zijn netten schoon houden, maar hij verdedigt zich een beetje. Het gaat een beetje van de verdedigers afhangen, zegt hij, maar heeft 15 beloofd. Hè? 15, that's promised, hè? It's not a promise, but I can try. Voilà, hij gaat in ieder geval proberen om er 15 keren helemaal droog uit te komen. En dan gaan we onze tweede doelman natuurlijk voorstellen, dames en heren. You can stay here, Darren. Onze tweede doelman, die we met hetzelfde enthousiasme uiteraard ook naar hier, naar het podium zullen roepen. Rémi Pillon! Yes, voor Alexander! Brecht. Ja, het is niet gelogen, hè? 6 jaar. Ik verschoot er zelf van daarnet. Ja, nu begin ik aan mijn 6e seizoen. Het is hier goed, dus ik hoop hier nog een heel aantal jaar te mogen blijven. Ja. Zoveel is duidelijk. Brecht, we weten nog dat je ondertussen, je bent papa geworden enige maanden geleden. Valt dat een beetje mee, zo combineren, papa zijn, 's nachts opstaan en dan de zondag of de zaterdag een dijk van de wedstrijd moeten spelen? Well, ons dochtertje slaapt heel goed, heel veel. En ik heb een goede madame naast me, dus samen lukt dat. Dus de madame staat er helemaal voor in natuurlijk. Hè. Ja, heb jij dan nog dromen, Brecht? Want je kent het hele huis hier, je kent iedereen. Ja, hoe kijk je dan tegen zo'n nieuw seizoen aan? Ik hoop dat we ooit de beekfinaal mogen winnen. En hopelijk dit jaar al, van ons beste. Is dat ook al een belofte? Want we hebben hier al veel gehoord. Hè? We gaan ons best doen. We gaan ons best doen. Brecht Capon! Acteertalent in de vele filmpjes van KVA-TV. Je bent eigenlijk een geboren acteur, hè Robert? Dat zeggen ze thuis ook wel eens, ja. Ja, voilà, hè. En je hebt ook Arno Klaas ook even beetgenomen, hè? Voor zij die het filmpje niet gezien hebben, kan je eens vertellen wat er gebeurd is? Arno was buiten iets aan het doen en we plaatsten een bak met water op de deur en we riepen hem binnen. En toen was ze draak. Ja, voilà. Het kon niet beter, hè? De hele inhoud over Arno heen. Robert, naar het seizoen toe. Je hebt vorig jaar al kunnen proeven van wat invalbeurten voornamelijk. Zeg je dan van dit jaar wil ik echt meer aan de aftrap komen? Is dat jouw persoonlijke ambitie? Ja, zoveel mogelijk wedstrijden beginnen. Dat is mijn doel dit seizoen. En je laten opmerken, wat zijn jouw sterkste kanten? De bal in de voet en de spelers gaan vooraan aanspelen. Voilà, dus vanuit de bal in de voet aanspelen en maar laten scoren dan de anderen vooral. Ja, dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling. Robert Klaassen! Vous avez terminé la saison dernière en grandeur. Doit-on s'attendre à la même chose pour la saison suivante? Déjà là, je commence par la saison vu que j'ai 2 matchs de suspension. Mais bon, j'espère de mon retour poursuivre comme j'ai fini. Donc c'est vrai que cette année, j'ai envie de faire des bons matchs, jouer beaucoup et donner beaucoup pour l'équipe. Hij gaat dus proberen om het einde van het vorige seizoen door te trekken naar het begin van het nieuwe seizoen. C'est une catastrophe de ne pas commencer avec les autres?
Ben, c'est moi qui ai fait un mauvais geste, donc j'assume. Donc voilà, maintenant c'est sûr, c'est frustrant de ne pas commencer. Mais bon voilà, en espérant que l'équipe commence bien la saison, et moi quand j'arrive, aider l'équipe, et voilà quoi. Voilà, het zal een beetje lijns aan toek zien zijn. De eerste twee wedstrijden is Teddy uiteraard geschorst. Si vous marquez un but, tu vas faire quoi? Ah, déjà, faut que je marque. Donc, tu as marqué, et puis, qu'est-ce que tu fais? Oh. C'est tout? Non, hein? Non, hein? Non, je sais pas, quand on marque un but, c'est incroyable ce qui se passe dans la tête. En plus, avec le public, ici, quand je marquais des beaux buts, et derrière, le public était enflammé. Donc c'est des émotions qu'on n'a pas souvent. Donc c'est sur le coup et je ne sais pas encore ce que je vais faire quand j'ai marqué. We gaan eens proberen, hè, dames en heren. Dus on va faire comme c'est ça. Ah, oui, Teddy. Voilà. Dus we zeggen Teddy en dan roepen jullie chevalier en dan een petit signe. Oké, Teddy? Voilà. Hè? Dus dames en heren, het is pas 5-0 geworden. Een doelpunt van Teddy! Teddy Chevalier! And on the last time! The dance floor is now open. I am excited! Oh. Ambiance! De technische staf er ook even bij roepen en dat beginnen we. Ja, wel. Dat is zeker geen probleem. Uiteindelijk scheelt het maar in positie. Okay. Voilà, voilà. Maar het is wel een belangrijke move eigenlijk. En ik ben ervan overtuigd dat iedere supporter bijzonder tevreden is dat hij hier staat als T1. Onze Yves van der Hagen. Yves, ja, ik denk dat dat schitterend moet zijn om in deze omstandigheden te beginnen. Je hebt niet alleen het bestuur dat jou gekozen heeft, maar je hebt ook eigenlijk, ik mag zeggen, bijna iedereen van de supporters staat volledig achter jou. Hè. Het moet een zalig gevoel zijn, hè? Absoluut. Ik denk dat het dankzij de supporters is dat ik hoofdtrainer geworden ben. Ik heb het al meermaals herhaald dat ik dus, laten we zeggen, een week of 6 geleden contract getekend heb hier in Kortrijk. En de achterban heeft mij door dik en dun gesteund. En als er iemand was die vroeg wie moet er hoofdtrainer worden in Kortrijk, dat jullie was. Gezegd hebben dat ik moest zijn. En de competitie moet wel nog beginnen. Maar de voorbereiding was heel goed. Hè? Bijna alle wedstrijden gewonnen eigenlijk. Is dat al een waardemeter? Of zegt men, ja, het grote werk moet nog beginnen? Of geeft het toch al een indicatie aan? Goh, laten we zeggen, een voorbereiding is natuurlijk altijd wel leuk als je de wedstrijden wint. En vooral die laatste dan tegen Lille is echt wel een hele mooie waardemeter. Waar we de eerste helft eigenlijk van kastje naar de muur gespeeld geweest zijn. Maar waar mijn groep heel goed op gereageerd heeft. En waar we alles omgebogen hebben met uiteindelijk een winst. En ik denk dat dit vooral en de andere wedstrijden waar we niet verloren hebben, zeker veel vertrouwen geeft aan de ganse groep. Je bent er dus met andere woorden ook met de hele groep helemaal klaar voor. Nog één vraagje, het laatste vraagje. En ik denk dat dit uit de mond van vele supporters zouden komen. Er worden nog twee versterkingen verwacht. Kan jij dat hier officieel bevestigen, Yves? Wel, ik hoop op 3 versterkingen. Maar als er al 2 zijn, liefst zo snel mogelijk, dan zijn ze welkom natuurlijk. Voilà, dan hebben we een kern die de linkerkolom minstens moet ambiëren. Ik heb vooral geluisterd naar wat de spelers zeggen. En als je als trainer zit het toch wel afhankelijk van de ambitie van je spelers en van de kwaliteit van je spelers. En wat dat betreft ben ik heel razend enthousiast, zoals onze dishockey hier ook al heel de avond. Ik dacht dat we op Tomorrowland zaten, maar het is KVK-land. Maar alleen, bedoel ik wel de spelers heel erg bijtreden als zij hun ambitie tonen. Zoals ze al ganse tijd getoond hebben in de voorbereiding, dan komt het zeker in orde. En laten we hopen dat we dan zeker in de eerste helft van de competitie belanden. Dames en heren, we gaan allemaal een stapje naar voren doen. En we gaan er dus vanaf volgende week lap op geven, dames en heren. Kom maar eventjes naar voren. Eventjes allemaal naar voren. Voilà, dan gaan we ook wat foto's. We gaan dat straks ook laten doen.
de ballonvaart. Maar we gaan ze nu een schitterend applaus geven, dames en heren. Onze kern 2014-2015.